zie dat het een leuk hebbeding is, maar ik weet niet of ik er veel meer kan. Maar ja, het is gewoon Nederlandse nostalgie, dus wat dat betreft ben ik wel geïnteresseerd. Ik zie de advertentie op Marktplaats van deze voertuigen uit het verkeerspark Assen. Nou, waar je had er vroeger net best en wat en goede herinneringen om bewaren zelfs. En dit is een hele speciale auto, een voertuig. Het is elektrisch. Dus ze zijn al 4 voller in de tijd helemaal het elektrisch rijden. Dus wat wil je nog meer? Ja, wat maak je er mooi, denk ik dan? Als ik hem keepje zoek, dan zoek ik hem graag weer riedend maatje willen. Het is nou nog je eigendom, hè? Zeker, ja. En waarom wil je hem kwijt? Mijn dochtertje van 5 die had er geen belang bij en ik dacht ik ga het verkopen. Nee, we hebben een goede selectie gemaakt van de spullen die we wel meenemen naar attractiepark Duinenzaad en Appelschaam, waar we nu heel druk bezig zijn met het aanleggen van het nieuwe verkeerspark. En een paar dingen hadden we niet nodig of zijn gedateerd, waardoor we ervoor gekozen hebben om ze op de veiling te brengen, zodat mensen die er belang bij hebben erop kunnen bieden. Ik denk een Iris 8. Ik zie het nog op de basisschool. Ik kan me heel goed herinneren, we hier een invalmeester. Wie al in uw eigen een oudere man, die volgens mij al zijn pensioen heen wie. En we kwamen daar en toen hier ik koest natuurlijk in die auto's, dat hier wel je dient. En toen koest ik nog een test van een reflectietest op een Solex of op een Brommer of zo wat. En daar ging ik dan op rijden en als er dan een reet licht begon te branden, dan moest ik op een rem drukken. En ik kan me nog herinneren dat die man het allervlugste weer van de hele dag. Zulke dingen vergeet je nooit weer. Hè?